Een 23-jarige dragster is dit weekend aangehouden in het onderzoek naar het misbruik van een famke van 6 jaar. De man zit nog vast. Het famke is verleden weekend snel te midden misbruikt in een waterstuin onder westerwind in de buurt te Wieken. De politie had sporen onderzocht en buurtonderzoek dien. Het restaurant van recreatiecentrum Het Wiet in Jennewaard is failliet. Dat had het Frieske Geer, dat eigenaar is van het recreatiecentrum, bevestigen. Wat correct de oorzaak is van het faillissement is net bekend, maar wel is duidelijk dat het Frieske Geer behoorlijk wat geld kosten zal. Het bedrijf Wildsea maakt een speciaal computerspultje dat de politie helpen moet om oude, net oploste zaken op te lossen. Het spultje wordt dagonkelijk op internet en zak in elke een beziekje deze zogenaamde cold cases op te lossen. Het spultje zal eerst gebruikt worden door de politie in Gelderland. De FNP wil dat de Friese taal en cultuur op de UNESCO-list voor immaterieel erfgoed komt. Het gaat dan net alleen nog om het Friesk in Friesland, maar ook in Duitsland en Denemarken. Het plakje op de list zou het Friesk meer status aanmatten. Joen en vannacht buien met kans op tonger, hagel en windstieten. Het wordt een gratis 2. Morgen ek buien, maar mogelijk tonger bij een gratis 6.